ben Diana van der Kust. Ik maak t-shirts met maatschappelijke boodschappen. Niet veel, hè? Gewoon op de gang. Hoe? Nou, let niet op de troep. Want ik woon hier pas. Dit is mijn eerste t-shirt die ik gemaakt heb. This is a white world, but it would be nothing without the black. Toen dacht ik, ja, als Will Smith dat doet, dan wil ik ook wat doen. Dus vandaar dat ik erop kwam. Dit geeft aan zoals het niet moet. Met z'n allen moeten we die wereldbol dus recht ophouden. Kijk hoor, want... Maar dat is van... Ja, nee, we doen het op het bed. Nou, de tweede. In verband met de toeslagenaffaire. En daaronder zie je de zetels in de Tweede Kamer en die staan op hun kop. Ik ben ook zelf naar zo'n demonstratie geweest. Ook meneer Omtzigt die heeft ook zo'n t-shirt. En meneer Farid, die Azarkan. Op mijn verjaardag wil ik een QR-code, maar waarom? Je heeft ze gemaakt in de tijd dat je in musea en noem maar op verplicht was om of je te laten vaccineren. En dan kon je met je vaccinatiebewijs, waar een QR-code op staat, mocht je pas naar binnen toe. Volgens mij ben ik altijd zo geweest, toch Dirk? Ja, ik ken jou vanaf 2009. Hoe ken je me? Hoe ken je me? Daar gaat het om. Daarvoor weet je het niet. Maar hoe ken je me? Ja, dan kon je wel eens om bepaalde dingen druk maken. Maar je zei van, ja, maar dat is van Jeren. Ja. Dat moet toch anders? Ik zeg ook altijd, ik ben geen activist, ik ben een realist. Snap je? Dus... Het hoeft niet met geweld en vuist, maar ik wil dat mensen het begrijpen. Dat is mijn doel.